Schipper mag ik overvaren, ja of nee? Moet ik dan een som betalen, ja of nee? Snel af, snel af, snel af! Sneller! En pak eens dadelijk op. Sneller! Openbaar het poppetje. Met z'n allen! Schipper Mag ik overvaren, ja of nee? Moet ik dan een cent betalen, ja of nee? Ja! Wacht even! Wacht even! Wacht even! Zwaaien met de piemel! Hé, wacht! Je moet op de knop hier! Henkelen! Wat aan te rijden? Mevrouw, dat vind je ook. Terecht. Dit is gewoon een loon. Ik vind het gevaarlijk geweest. Het zal je broer maar wezen. Ja, zie je. Hoi. Hey, politie! Hi, hey. Politie! Bukken! Bukken! Politie! Hey, Moene, kom mee! Ja! Ja! Schipper mag ik overvaren, ja of 33 euro per maand. Hey, is Moene aan! Kijk, zet het licht aan. Zet het licht aan.